Ik is Charlton Corkier. Ik heb in die pad afgestapt nadat die kinders aan de politie gegooid. Toen begon hulle te skiet. Toen sta ik stil, toen schiet hij man. Ik ken net zijn naam, Oogis, groen Oogis. Als hij staat na tussen hij mannen. Oogis is zijn naam. Oogis is zijn naam. Toen schiet hulle mij iets in mijn been, één in mijn kite en 2 keer op mijn arm. Goedemiddag, mijn naam is Christo Heins, ik ben in Boortjes. Op die oomblik staan ons hier aan San Nelson Mandela Boulevard, op die hoek van Cheap Foods en Wijkamp. Park Dien, op die hoek zit Live Community Chris, waar die kinders aan die crisis en waar die politie dan schiet op betogers dat binnen Park Dien, binnen die straat staan, in mijn rood. Dank je. Ja, ik is Tommy Armse. Ik ben in Park Dien, Blok op een Mannerstraat. En ik heb vanochtend, toen was er een scoot geweest, toen ga ik uit. En mijn vrouw heeft mij haar branden trok. En ik en mijn vrouw komen toen op naar de robot. En kom kijk hier zo, we staan hier heel tijd hier zo, achter de lijn. En toen kwam die policeman en hij komt achterna, komt Trandra schiet. En daarna is ik naar huis toe weer. Om mijn kind aan uitschoten, want we gaan werk toe gaan. En toen kom ik weer terug. En op die stadium, als ik nog per dag nog hier zo, nou nog op die ogenblik hier zo, oor die schieter hier zo. Maar Park Diense mensen dat er komen van Park Dina, dat er komen achter die lijn komen staan, die beambten komen, keer oor die lijn komen, ons allemaal rustig staan. Maar toen ik weer terug kom te zien, daar wordt nou traangas en goed geschiet op Park Diense mensen, maar dat niks aan net komt kijk, wat gaan die aan? Ik ben Georgina, ik blijf in Park Dien. Ik heb geen probleem. Ik is ook hier tussen die optocht hier, van de skierigheid. Maar ik heb geen probleem wat die vanochtend gebeurt niet. Mijn probleem is die politie schiet nu op die mensen wat daar naar Park Dien toe gaan. Maar dat is nabij een kris. Hulle gooi die bommen daar. En die bom het nou op die kris het dak geland. Zo, als strandgas. Dat effect moet nou die mensen zijn kindertjes. Die kindertjes is mos nou op hulle sien. Ik voel dat ze recht. Hulle moet hulle werk doen. Maar hulle moet het ook recht doen.